begrijp je het toch niet? Het komt er toch niet in bij jou, dat bottenhoofd. Jezus, wat heb ik gedaan? Wat heb ik gedaan? Sorry, maar zo ga ik niet met je vriend om. Maar goed, dus dan hebben ze zo'n kooi en dan Vrienden? komt er... Wij zijn geen vrienden. Jij bent geen vriend van mij. Jij bent geen vriend. Jij bent een eikel. Molière hier in zijn klassieke toneelstukken een soort kritiek op een maatschappij. Dat wie extra bij De Mensenhater. Een meeuw had er een moderne versie van maken. Het verhaal speelt hem af op een verklaaifeest van een vriendenclub. Er is van alles aan de hand tussen de jongeren. En achter de schermen komen alle fricties en argwaasjes aan het licht. Dat zet de verhoudings best op scherp. Ik ga als je meekomt. Hou vol. Je moet kiezen, zij of ik. Doe niet zo vervelend. Nee, het moet nu wel eens duidelijk worden. Ik wil dat je weggaat. Niet voordat je de antwoord geeft. Ik heb lang genoeg gewacht. Het is oorspronkelijk een stuk van Verhoeksen. Het is een stuk dat 400 jaar oud is. En ja, ik had gekozen omdat ik het heel passend vind voor jongeren. Omdat ja, er is één jongen die besluit om een soort protestactie te ondernemen. En ja, dat vind ik heel erg bij jongeren passen. Dat ze wat besluiten en dat dan echt doggen. Het gaat er niet om wat je wilt in dit leven. Wat je denkt, wat je gelooft of niet gelooft. Als je maar eerlijk bent. Zeggen wat je meent, je gedragen zoals je je voelt. Recht uit je hart. Niet meer, niet minder. Dat is alles. Dus jij spreekt altijd de waarheid? Ik zeg wat ik denk en ik doe wat ik wil. Albert is een hele dwarse jongen. Hij is echt, hij roeit heel erg tegen de stroom in eigenlijk. Hij wil eerlijk zijn. Dat is waar de voorstelling over gaat natuurlijk. Hij neemt het besluit van ik ben vanaf nu alleen nog maar eerlijk. En ja, hij is heel principieel. En al zijn vrienden zijn meer van ja, een lekker feestje. En vooral zoveel mogelijk genieten. Maar hij is zo van ja, dat is allemaal best. Maar je hebt ook je principes. Oké, iedereen klaar? Een act. Een act. Mag ik daarop je eerlijke kritiek als vriend, dus spaar me niet op mijn muziek. Are you lonesome tonight? Do you miss me tonight? Ja, wie wordt het, Celimene? Niet op zijn stip, Wessel. Ik of hij? Spreek en dan is dit gedoe voorbij. Ja, dat wil ik zo onderhand ook wel weten. Hoe zit het, Celimene? Zeg luister, ik wil hier geen gênante scène. Wat hij docht is, hij zaait van het ene op het andere moment alleen nog maar wat er tinkt. En de vraag is, kind dat? Kist ze maar altijd zeggen wat stinkst? Ik moet zeggen dat ik dat heel wichtig vind, zelfs. Maar de omgeving van die jongen, ja, die pikt dat net. Maar het is op een bepaalde manier ook wel een politiek stuk. Wat op het heden in de politiek onhaan is, was Jest en Lest en op televisie just, is dat het is echt wel een beetje mode om alles te zeggen wat stinkst. Dat is wat liefde is. Het omvat alles, ook de schaduwzijde. Ja, maar toch vind ik dat jij zou moeten begrijpen dat... Godsnaam ergens anders over hebben. Wat? Gaan jullie weg? Oh? Beetje dat tegendraadse wat Albert het. Ja. Is dat herkenbaar voor jou? Ja, dat denk ik wel. En ik kom ook van een school waar je dat ook wel veel hebt. Types die anders willen zijn. En het kan op heel veel gebieden. Het kan op kledingstijl. Zie je dat natuurlijk. Je ziet wel gothics en emo's en dat soort types. Maar je hebt ook wel gewoon in de meningen die ze hebben. Of, we hebben wel een jongen bij ons op school die gewoon echt zegt van ik stem PVV. Terwijl bij ons toch de meeste mensen allemaal zeggen van nou, Partij van de Arbeid, mooie linkse partijen. Maar ja, je hebt ook wel je hebt ook wel mensen die zeggen, dat vind ik dan ook wel, dat is natuurlijk wel tegen draad. Dat jij zegt van nee, ik roei tegen de stroom in. Zitten dames. Dat Ja, tuurlijk. Film, mijn ster. Geef me ster.
Dat is mijn stem! Alle spelers binnen van de jeugdtheaterscholen. Maar zit er nog wel een toekomst in het acteren met al die bezuinigings? Kijk, als ik dit doe en hier nu sta, zo in de harmonie en die voorstellingen speel en ook naar andere theaters ga, ja, dan denk je, ja, dit is toch fantastisch. Als je dat de rest van je leven kunt blijven doen, dan dat zou verschrikkelijk leuk zijn. Maar ja, aan de andere kant, bedoel, kan ook naar de universiteit gaan en daar iets gaan studeren. Dat is natuurlijk wel een moeilijke afweging. Ik bedoel, als je naar de universiteit gaat, kan ik geld verdienen. En als acteur, geen geld verdienen. Zeker met de culturele bezuinigingen en zo, is het maar de vraag of je dan nog wat geld gaat verdienen. Dus ja, dat speelt natuurlijk ook wel mee. Ik bedoel, je hebt ook een toekomst. Moet je even aan de Lennekerlijn vragen.